Welkom weer bij Neet op Vreed. Mooi even in jaloeren om al die cadeautjes in die Sinterklaas gedichten aan de kant te lezen en om te ontspannen. Want we beginnen met een YouTube-filmpje, want daar is het filmpje van de Engelse hoen Fenton die een groep herten op hol jaagt. Heel populair. Oh, Jesus Christ! Fenton! Oh, Jesus Christ! Fenton! Ja, en wat bad er dan op internet, zoals altijd? En dan komen er tal van hilarische parodieën op. Zoals deze. Fenton! Fenton! Oh, Jesus Christ! Fenton! Ja, maar wat je net weet, is dat die Fenton, die wennen violin gewoon nog in marm. En des waren hij ekkelus voor paniek. Zeg maar. Fenton! Oh, Jesus Christ! Fenton! Oh, Jesus Christ! Fenton! Nou, en ik daag je hem uit, mensen, als je een beter idee hebben, stuur dat dan naar Neet op Vreed en dan laten we takken weeken, laten we een mooi filmpje zien. Dus kom op met die inzendingen. Te gast, Joen, Wim Bijntema. Hij is 24 jaar en hij 2 miljoen euro wint in het casino. Zijn verhaal over gelok, jaloezie en waarom te doen voor de mierskip. Johannes Bielsma, hij is krek waarom uit Marokko werd hij vrouwen leerde om lekkere koekjes te maken van amandelspijs. En deze 2 meiden, die ben in de race voor de titel Jonge Dichter des Vaderlands. En misschien hebben ze nog wat tips voor die Sinterklaasgedichten. Hoi. Ho, Zwarte Piet. Ja, en nog meer van deze stroffelpiet zullen jou aanstaan in het filmpje van Duke. Ja, de man van de Jong. De man die 2 miljoen euro en een bietje won. Wat wie het? Hoeveel? Ja, ongeveer. Ja, hoeveel bietje wie erbij? 2, nou wat, 2,2. 2,2. Vind ik al een heel soort van mezelf. Ja. Hey, ik ga even maar die waarom naar die Jong in het Holland Casino. De Bismarck Pimaten en de heeft zo'n starterspakket die kocht. Nee, op hier die kregen. Oh, op hier die kregen. Ja. En ik ga zitten. Vertel. Nou, ik ging zitten, we gingen de henreis, gingen we de gekken nog wat mee. We zijn van, nou, we halen het miljoen even op. Ik ben zo gek aan het door, dus ja. En ik ga achter de ding zitten. Ja, ik ren voort. Ik ren voort naar de wat het meeste. Van dit soort apparaten. Ja. Ja. En nou, ik gooi die 50 euro erin. En ja, en ik heb vaak 300 euro. Ik dacht, dit is best genoeg. Ja. Kun je wel vaker gaan. Een keer vergeet drinken. Oh nee. Maar toen drukte ik nog 2 keer. En ja, toen weer de rij van die tekentjes op me richten. En er kwamen confetti uit kanon, wij en televisie, zakken en mensen gooien klappen. Ja, en ik wist niet wat er aan de hand was. Dus is tegen ons van nou. Ik dacht, wat een drukte, joh. En op een gegeven moment, toen kwam er personeel bij me. Heel gefeliciteerd en hartstikke mooi. En, nou, ik dacht, klein hoor, ik had 10.000 euro. Maar goed, een kwartier later wist ik pas wat ik echt woon hier. Ja, dan Hoe vertellen ze dat dan bij? Ja, gewoon letterlijk. Dat heeft 2,2 Ja, miljoen. en ja, goed, toen waar ik even wat weet. Ja. En wat die niet maten, want die winnen nergens Ja, op. die zitten boven. En dat had verschillende verdiepingen. En, Maar die vliegen net bovenop dat je wat dan ook. Nee, die dacht eerst een grote grap wie en weet ik het. En ja, goed, weet wel hoe het gaat. Ja. En dan krijg je bewijzen mee, overboekingsbewijzen. En, nou, je kan alles ook mooi krijgen, hè, dan mag je het 2 dagen later ophellen, maar ik zou dat door maar net. Ik moest gewoon 2,2 miljoen mark krijgen. Ja, maar een paar dagen later wat te bestellen en dan kun je het een paar dagen later ophellen. Maar ze adviseerden het om net te doen. Nee, Nou, dat is logisch. Ik zou zelf wel verstaan, had ik zelf ook wel in het leven. Oké, maar dan heeft er dus 2,2 miljoen euro. Daar wist er even wiet van. Ah, en de dag later wist wekker. En dan? Nou, ik ga in het slep s'nachts. Nee, ik ga niet wekker. Ik moet een wekker te worden, want ik ga helemaal in het slep. Hey, ik wil aan verder praten met hoe die prachtige verhaal. Ja. Maar even aan tafel zitten en dan begin ik even naar je 2 vrouwen. Ik druk nog even op de knopje trouwens, hè? Ja. Ja. En misschien wel even iemand uit het publiek. Stel even precies erachter zitten. Ja, tuurlijk. Ja. Ja, en ik maak die waskorrie, want op het moment dat het winst, dan gaat het naar de omroep. Dat is goed. Voor de reorganisatiepot. Die kan wat broeken. Ja, die kan wel wat broeken, ja. Nou, kom maar bij. En wie jij het wel, hè, dat hij begint te tingelen. Ja, is goed. Oké, succes. Dag, dames. Ja, ik zal het mooi hebben over de dichters des Vaderlands, want dat ben je in spe. En het is nou ook de tijd van het Sinterklaas schreeuwen. Sanne Mai Betten en Johanna Hoekstra. Johanna, hè? Ja. Ja. Jim hebben mooi doen aan die competitie. Kun je mij even kwaad uitlezen, wat is dat nou de competitie om jonge dichter des Vaderlands te worden?
Nou, er is een volwassen dichter des vaderlands, dat weet u denk ik wel. Ja, wie is dat? Nasser Ramsi? Dat weet ik zo Ja, niet. volgens mij is dat hem. Maar nu komt er dus ook een jonge dichter des vaderlands en dat is een wedstrijd. En daar kon je aan meedoen, 4 gedichten insturen. De laatste 15 zijn toen gekozen, toen hadden we een weekend. En dan zijn wij twee bij de laatste 3 gekomen. Ja, Twa Friesin. Ja. Want ook komt u uit. Augustbuurt. Ja, dat is bij Colum, hè? Ja. En Do van het beeld? Ja. Ja, kies net jij rond die trouwens. Nee. We praten beide net Fries, dus ik niet Frieske gedichten en niks. Nee. Het lijkt me wel nog eens leuk om te doen, maar... Ja. Hey, ik wil, want je hebt dus die competitie maar die er is een gedicht uitkiezen. Ik weet dat het moeilijk is, maar kist ook die gedicht even verdragen voor u, dat we weten wat voor fluis in de kuip hebben. Dat is trouwens helemaal niet goed Fries, maar zeg eens maar. In het hoofd van haar broer kwam nog een laatste gedachte op. Toen het water zijn lichaam omarmde, zijn hoofd verborg in de golven. Ze had willen redden, maar de schepen voeren nog, boeiend dreven. En ook zij was in gedachten verzonken. Zo. Jeetje Mine, maar dit klinkt echt wel weer een beetje depressief. Is het niet verdronken of zo? Nee, het is niet. Het is gewoon verzonnen. Oh, verzonnen. Ja. Oké, gelukkig. Nou, do, want wil ik wel van mij weten. Mijn gedicht heet De Havenverteller. In zijn hart schreeuwt een vogel. In zijn baard hangen de eeuwen en zijn handen verklaren zijn onrust. Hij wil zijn behaalde jaren evenaren. Onbewust wordt zijn huid zwarter en zwarter. Maar deze dokwerker blijft praten, vertelt verhalen over een tijd die nooit meer zal zijn. Nee, bang is hij niet, nu hij elke avond de salsa danst met zijn nieuwe vriend. Oké, ik zie weer iemand die een lippenkeersen heeft. Toch? De havenwerker die kiest een lippen? Als? Ja, als salsa-danser met een nieuwe vriend. Nieuwe vriend, ja. Waar komt het om die inspiratie eigenlijk? Want dat vind ik wel opmerkelijk. Ja, ik weet niet, ik geloof niet echt in inspiratie. Ik denk dat je, als je gewoon je best doet in gedichten, dat het er dan vanzelf wel komt. Ik weet niet of je dat inspiratie moet noemen. Nee, nou, ik heb in ieder geval, ik wil wel zien hoe die inspiratie hier jong komt. Want wij hebben je hem vragen om onder druk een gedicht te maken zien. Ja. Over de verhalen van deze 2 man. Inspirerende verhaal. Kan ik je nou al vertellen. En ja, misschien kun je hem nog wat in de Sinterklaas sfeer, dat is een beetje vlam. Nee, je ziet je het maar uit. Ja. Je hebben nou volgens mij 24 minuten. Oké. Ja? Oké, Zet hem op. Bedankt. Ja, aan tafel, want ik wil wel wat meer weten van het verhaal van de miljonair. Maar ik wil echt wel wat van jou weten. Bielsma, jou hebben naar Marokko West. Ja. Even kwart, want dan praten we aan verder. Hoe wat heel mooi om? Ik ben weespermoppen. Bakt in? Die ga ik hier bakt, maar van een spijs die ik in Marokko maken ga. Ja. Oké. Nou, maar even niet. Zijn we niet pro? Ja, is. Was dat in, Wim? Ben ik? Krijg je wat in? Krijg je wat in de moeder? Ja. Of is het meer zacht? Ja. Nou, goed. Nou, we praten aan verder over, want dit zwaart ervoor dat Vitjen vooral je in Marokko mogelijk een toekomst krijgen. Ja. Oké. Ja, het is de droom voor elke man. Moet even leeg. 12 miljoen euro winnen. Ja. In een casino. Het krijg alleen maar jij dat verhaal. Daar ben ik heel erg benieuwd naar. Op een gegeven moment dan heeft het geld, dat komt op je bankrekening. En hoe gaat het leven nog verder? Hoe ben die eerste dagen? Kun je dat natuurlijk lezen? Ja, dat wordt onwerkelijk. En de eerste dagen, ja, goed. Ik ben vrij nuchter persoon gelukkig. Ik maak me net zo gauw er ook, maar ja, goed, dat is wel, dit is wel een hele schrik vanzelf. Ja. En ja, 2 dagen later of zo stiet op mijn bank. Ja, goed, dat ga ik dus uitprint. Wat zie je erop? Ja, wat er op is. Ja, is dat zelf wel wat? Want wie is zie een wel student? wat. Of Nee, helemaal niet. Ik ben net rijk of zo. Ik ben gezond en ik kom je altijd goed rijden. Ik ging goed in de rijskwallen en kom je altijd goed rijden. Ja. Ik hoef van, ja, Dus is het eigenlijk net nodig? nee. Nee. En hoe komt je dan? Hoe komt je dan? En dan zei ze in eerste instantie bij hem voor het vol. Ja. Je wordt minder kennen, maar Ja? ja, jouw denken bij waarom? Nee, je houdt net weer waarom, nee. Nee. Dus, maar ja, goed, ik had het dus uitprint en ja, dat ga ik in een lesje maken en dat blijft mooi in het kastje. Maar dan begint het mooi. Ja. Maar ik de wen is niet dokkum. Ja. Het is net een al te grote stad. Nee. Hoe siepelde dat ik al gauw naar oren mensen kan dat verhaal? Nou, we hadden heel lang ik heb heel lang de man van waar maakte ik het wel en waar moet ik het net vertellen? Maar dat heeft het eerst net verteld. Nee. De maten heb ik net verteld. Nee. En maar goed, op een gegeven moment moet je het dan per vertellen. Hè?
En ja, goed, je komt er nooit achter waar dat verder verkranten had. En dat hoeft ook net, want iedereen weet het zo langzaam gewoon wel. En als je dan een beetje in het nice komt met mooie, succesvolle feesten, dan wordt er nog meer hoe je praat. En ja, goed. Ja, want even een stapje voor, want dan heeft nou evenementen georganiseerd, dan de 3J's en dat was niet Dokkum. Groot succes, heeft het aansveerd. Ik wil toch even met die naar het moment, want dat is er heel makkelijk doorheen. Maar voor mij is dat nou eigenlijk wel een beetje een dream. Op een bepaald moment die miljoen krijgen, dan denk ik hoe niks meer. Of is dat net? Is dat net lekker? Ja, goed. Vroeger bij de bank zei ze van doe kist rentenieren, ja, maar ik zou weten hoe hard ik ben. Nee, toen zei ze. Ja, toen zei ze van ja, dat is extra. Ja. Maar wat is de eerste wat kocht heeft ervan? Niks. Helemaal niks? Nee, ik had niks gekocht. Is dat net naar je auto kocht? Nee, waarom? Nou, kom op. Nee, mijn maten zijn ook wat meer van, oké, heb je gewoon een BMW of een Mercedes of, hè? Nou, ik zei, waarom? Maar heeft nooit wat gekocht? Nee, ik ga nooit Niks, geen luxe? Nee. Geen verlet van. Nee, ik heb er verlet van. Nee. Wat hier in jouw dien, Bielsma? Nou, ik denk ongeveer hetzelfde. Als je het in je bedrijf ergens broeken kennen, dan kun je er wat maar werken. Ja, maar wat zit ik nou maar voor types aan tafel? Kom op! Wat voor stolen aan? Nou, ik zou in ieder geval een keer lekker op reis gaan en wat mooie dingen kopen. Heeft er niks van die maten gekocht, Biggelix? Nee, waarom? Die heb ik niks van mij. Dus, Lekker nog een zuinige skieter ook nog. Helemaal niet. Nee, maar goed. Ik heb beter dan niet aan die het nodig had. Ja, want oké, dat verhaal is zo. Het is nog voor jou een heel lien. Ongeveer, ja. Wat heeft nou op een rekken staan? Dat weet ik niet. Dubbelen? Nee. Het is net minder worden. Nee, sowieso net. Ik ben mooi en ik kom het uit. Ja, maar er gebeuren denk ik wel mindere dingen in dan. Zo'n Dokkum weet dat. Kies een voorbeeld Jan van, nou ja, toch een van de mindere kanten van het Driekwezen? Ja, dan wordt een praat hoe je praat. En nou ja, ik had dus inmiddels al 10 keer trouwd wedstrijden. En ik haal 20 bij bij wijze van spreken. En ja, dan kun je het net zo gek in bedenken. Of het komt bij de mensen moeten lippen. En ja, als het nou afgunst is of jaloezie. Of ja, dat weet ik net en dat kan me ook niks schelen. Nee, maar koest er goed mee omgaan? Ja, wel. Maar Christen in één keer een hele bult vrienden bij? Ja, maar dat is geen vrienden, hè. Maar daar heb ik wel mee al. Ja? Ja, wel. Ja, want hij liep me in alles een nuchtere Fries. Ja. Wat dat betreft, dat is me goed. En hoor die het van tevoren niks van je weten moest. En die dan een keer op een stoep staat, ja, dan weet je hoe laat dat is, hè. Ja, maar Christen, ik nu weer een verhaal? Nu weer een onvraag, Biggelix? Ja, Prut sponsor ondervragen. En het is zelfs zo slim dat ik met mijn feesten nou ook wel dan. Ben ik gewoon mensen die zeggen van ja, ik leef van de bijstand een keer en kist meer met een kaartje aan. Hè? Nou ja, ze zijn hartstikke eerlijk, maar daar kan ik er nog beginnen. En ik ga één keer een e-mail krijgen, die kreeg ik onder jaren. Dan wie gewoon een vrouw en die ziet er net goed voor. En die wordt naar je wasmachine haal en betaal ik ook. Ja, maar dat is net niet. Nee, natuurlijk net. Maar ja. En nou is het zo dat het het best maar die evenementen nog de gang heen. Ik zou Nick en Simon komen, maar heeft de club Q gekocht. Waarom heeft dat in? Ja, waarom had ik dat niet in? Ik kwam er vroeger altijd al, daarom had ik er net in, maar ik vind het gewoon een hele mooie, leuke locatie. En ik doe altijd een hele grote feesten, tentfeesten, 5000 mensen ongeveer. En dan doe ik alles zelf, horeca en al die toestanden. Een uitdaging. Wat zijn jou? Een uitdaging. Een uitdaging. Je kan net elke week een tent opzetten en een feestje organiseren. Dus dan moest je naar een tent hebben. Dat is dan het lekker wat er van kocht heeft. Ik wil iets hebben, waar ik elke week in mijn eigen kwijt go. Ja. En even hoe mooi, want dat is ook wel heel speciaal. Er is een groot Sinterklaasfeest. Ja, ik heb Wat doet Stef voor? Nou ja, want jouw stuk wat waarom nou? Hè? Dat is toch wel de moraal van het verhaal. Dat is een soort krieren, maar dat begint nou ook. Ja, ik ben in Dokkum in de voedselbank. En ja, goed, die mensen die kennen dat echt net. Daar kom je net samen, daar ben je helemaal terugjochten. En daar ga ik even een keer west. En daar ben ik zelf van schrokken. Er staan gewoon lietse bandjes van hier of 6 jongens die Matoski nog gewoon in de rij om een bal te krijgen. Ja. Nou, ik zou even iemand bezig ben in Nederland. Dat ken natuurlijk net. Ik zei dit maar te horen zijn. Ja goed, die leeuw ook vast in Sinterklaas. En ik zei, ja. Dus er komt morgen, heeft al 150 band? 150 band van de voedselbank. Die had gratis toegang verleend. En het wiel uitverkocht. Alleen ik had wat extra ruimte gecreëerd om tot die bandjes binnen te krijgen. Mordeorders. Ja, dus maar niet goeie het. Nou ja, dat weet ik niet. Ik bedoel, ja, dat doet me gewoon zeggen. Dan denk ik, maar dat ken al hoors. Ja. Daar maat zij ik bij werden. Zie jij er ook bij, toch? Ja. Nou, dat vind ik een heel mooi initiatief. Leuk dat je de mogelijkheid aan hebt. Ja, maar die €1, wat is ja. Het is leuk dat je de mogelijkheid hebt dat je dat creëren kan. Ja.
Jongens, we gaan even naar Duke, want je meent de krek al even over Sinterklaas. Maar er binnen echte en nep Zwarte Pieten, hè? Dat weet elke niet. En Duke gaat naar de enige echte Piet van Heeg. Meer dan 40 jaar geleden dus voor het eerst Zwarte Piet. Vind je toch dat je dat nou nog steeds weer zoen op je jongen 60ste? Dus ze vregen me alle jaren nog weer. Dus het schijnt nog wat te verdwijnen. Dus daar gaat het echt zo'n beetje om. Maar ja, moest ik eerlijk wezen, ik ben net zo groot van bestuur. Dus ze zou me net voor Sinterklaas vregen. Ja, die ben je net wend, hè? Ja, niet geven. Wat zou je? Ja, niet geven. Die laatste, ik weet niet wat het weer, dat weer maar Sint Maarten in Sjerkel of zo. En een van die lietse man die zei me aan, daar ben ik vriend hier op school geweest. Hij zei, doe lekker skrek op Zwarte Piet, zei hij. Echt weer? Ik zei, dat zei ze wel volle vaker, zei ik zo. Helaas, helaas is het nooit thuis als soms een Zwarte Piet. Die trouwens in zijn vrije tijd opvallend bleekjes ziet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Weet je, is er nou dan een naaie man? Ja, dat is wat door nou. En waar gaan we nou heen? We gaan het Almenstraat in. Pepernoten, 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 pepernoten. Ja, hey, daar zijn we weer. Zo. Nou, wat een volk hier. Dit handje, kan je wel houden zo. En je bent er weer, hè? Ja, het ding in orde. Nou, dit is ook een mooie kring. Is het wel een leuke Zwarte Piet? Ja, het is een heel leuke Zwarte Piet. Nou, dat zei je alleen maar omdat hij achter je zit. Ja. Waar een beetje skruidel van, hè? Ja. Mis je Sinterklaas, ik? Nou, want die is er net. Sinterklaas. Nou, als Zwarte Piet leuk is, kan je wat terk met dwan. Goed zo, Hiltje. Wat jouw huis dat? Heel je gang of zuurtjes. Jou die del. Heel simpel. Nou. Je liet je wel iets bij, verdorie. Ja, we zijn minder dan iets voorbij, hè? Ja. Dan krijgt u dit. Ja. Alsjeblieft. Jongen. Ja, je is 40 hier, hè? Word je nog wel terug, je mij? Nou, als je nou wat meer, dan denk ik, ik ben terug. Echt weer, ja, ik vind het ook wel heerlijk. Ja. Ja, dat ik die mensen het leuk vinden, dat is er niks mis mee. Ja, en dan naar een oormooi verhaal om die tafel. We hier te kijken al even hoe die koekjes. Hij schreef waarom van een weekend in Marokko als gepensioneerd bakker die Johannes Bielsma uit Stiens onder een hele aparte vorm van ontwikkelingshulp. Hij leerde vooral in wat Marokko hoe ze lekkere koekjes bakken kunnen. En doel is dat die vrouwen aan zelfs een bestaan opbouwen. Ja, je hebt het al mooi, maar ik vraag me al, hoe komt nou een Stiens bakker in Noord-Marokko? Wat doet hij daar? Dat is mijn vrouw een schuld. Oh, vertel ik je vrouw de schuld mee aan. Ja, maar mijn vrouw die mag graag rennen en die rentachten en kliers in de krant een keer in de RIF, hier Hans Willems een prachtig verhaal maken. Ik zei, zie mijn vrouw, als er nou wat worst, dan moet ik daar wel heen. Nou, hadden we daar een rentacht die en dat wie daar is 20 kilometer. Ja. En dan weer een eieren amandelen bij hem. En dan kregen we daar eens een keer een koekje. Nou, net de pruim. Nee, jou als bakker zou van dit is net te fretten? Nee, net te fretten. Waarom net? Hagelhut. Ik zei, hoe maak je hem die dingen? Ja. Nou, dat dient ze in een blender. Daar kan de mangels in. En later kan er wat suiker bij en dan wat bakt. Dat wordt hartstikke droog, want die amandelolie die erin zit, die vloeit er dan uit. En ik zat dat met in een vrioolmachine. Dus Stien de voet bij de neus op. Van dit gaat verkeerd. Ja, dit komt net goed. En we hebben na die weken dat wij Roenha, ben ik wat op internet aan het struinen best. En dan vond ik een machine van een 80, 90 jaar oud. En, een pers? Nee, dat is een vrioolmachine. Er zijn 12 walsen. Ja. Die de maals heel starig draaien kennen. Ja. Nou, en ik heb een goede vriend, Johan Beekman, die had me geholpen om die machine Safir te krijgen. Dat er naar Marokko kwam. En daar is hij heen gegaan. En ik had het van een week heen best. Om dat te draaien. Ja, ik zie nog een foto. Dit is van jou in Marokko? Ja, dit is de machine. En er zit ook al een Marokkaanse vrouw bij. Ja. Vertel me eens even, hoe gaat dat dan met die vrouwen? Hoe leer je ze? Wat binnen het überhaupt voor vrouwen?
Nou, het ben vooral, wij zijn van een uur van El Hoshima moest rijden en dan komt het op Gruisdieken en het is heel sober. Ja. En die vrouw die ben eerst wat terughoudend, die scheurt daar een vreemde kerel en dat ben zij daar net zo bot wend. Woont je wel hoor Jan? Nou, voorzichtig. Ja, een paard al en een paard net. Ja. Maar later doet ze één keer zeggen dat het goed ging, dan wien ze wakker enthousiast. Maar we konden nooit eerder beginnen als maas noord zien. Want die vrouw, die fam, die moesten eerst het werk doen. En dan mochten ze van hun huid wel voort. En wat voor werk dienen ze dan? Nou, ze moesten waterhelling. Ze winnen eerst om 4 uur van Bertha om wetten te helling. En dan nog naar Jota. En dan mochten ze naar de coöperatie daar. Ja. En dan die moesten eerst een uur rennen voordat ze bij de coöperatie winnen. En dan kwamen ze bij jou om dat vak te leren. Want echte spijs, dat kennen ze dus daarnet. Nee. En nou, de koekjes. En jou maakt je dit dan, wat echt een stuk zachter is, lekker. Lekker zwiert, hartstikke zwiert. Zwieren ze voet naar de gekko? Ja, want die Marokkaan ben gek op zwiert. En dit is trouwens, wat is dit? Dit is een maar je hebt ook marsepein maken, hè? En marsepein, dat je broers gewone zoeker voor. En als je marsepein haast, dan is er... dan broek spoeien zoeken. Ja, en wat maakt ze zij daar nou dan voor koekjes? Want ik zit daar een paar vrouwen dus aan het werk, maar wat doen ze er? Dus ze leerden mij vroeger op school van eerst aan mandelkoekjes en dan wint wees per moppen. Maar als een Marokkaanse vrouw wees per moppen, 7 jaar maar dat wordt vanzelf helemaal niks. Nee. Wat er dan uitkomt, dat je net op wees per moppen. Maar ze konden mijn naam ook niet uitspreken in je handen, net toen wie Jonas. Jonas, dus het zijn Jonas koekjes. En dat ben Jonas koekjes. Oh, dat ben ik de Jonas koekjes. Ja, dat hadden ze zelf weet van. Ja, hè? Ja. Maar want je ging daarheen, je hoede net heen. Maar wat heeft het voor jou gebracht? Wat was de betjutting van die reis voor jou? Als het juist, in wezen komen wij maar niet wel wat doorheen. Als het juist hoe best het wij hier hebben. En als juist hoe bullig voor werk die vrouw die daar moeten. Want ik heb het idee dat die vrouw daar soms een harder werkje als de Mali. Nee, die zuster wat in het kaart lezen vaak. En wat ouders. En ik denk, nou, dat kan beter. En dan kan ze daar wat over zeggen. En ook kan ze er wat over zeggen? Heeft zij de kans om hier die koekjes op een merk te verkopen? Zei dit is een Stienzer Jonas koekjes? Nou, dat Stienzer zit er wel aan bij zetten, maar ze kent al verkeerd. En er is echt wel een vraag naar, want het is kwalitatief beter als wat zij er hebben. Ja, en je tong zit er stief van in de moelen, heb ik begrepen. Maar dat vind je lekker, hè, van die zwietigheid. Ze ben hartstikke, dat vind ze gek op ja, is dat het? Nou, ik kan zweren, die komt ook van Marokkaanse afkomst. En nou, ik had een keer een kopje thee van mijn set. Nou, ik hoef wel spuien. Ja, dat kost hem erin douwen, hè? Daar wil ik op staan. Daar zit nog kilo zoeker in. Ja. Dat heb ik wel een ander idee van. Ja. Hey, maar je hebt toch dus beide wat, hè? Heb dat wel in de gaten? Dat is ook wel mooi voor die vrouw. Hoe gaat het trouwens bij hem? De dichters. Gaat het goed? Ja hoor. Is er inspiratie? Ja. Kim Haasen, we willen een minuut even een mooie lofzang op dit soort van man, Maatje. Ja, het komt wel uit een onverwachte hoek misschien, maar... Ja, het is net in het Fries, hè? Dat is de nieuwe keer dat hoe neemt. Dat is zo samen keren. Hey, dan is de Joen morgen nog een speciale act, hè? Jan Smit komt in hier zo'n grote tent bij mij. En wat doe je dan? Jan Smit en dan wat oorartiesten en dan oorhandig ik een cheque, omdat ik ben sponsor van World Child, oorlogskinderen in Boetenloon. En ik heb besloten het hele jaar per verkocht kaartje, wat ik verkeer, ik got 50 cent direct naar World Child. Nou, en dat wordt een immens bedrag. Ja, en dat komt morgen op een cheque. En dat wordt morgen op een cheque. Hoeveel? Nou, dat was het steeds? Nee, dat kan ik niet verkopen. En ik heb begrepen, dat is straks jongen, toch? Hij is een plaatsje maken, net? Ja, dat is wat dat ik ken nu toch gewoon een grapje dat. Oké, kiest hij nou nog wat jong of net? Nee, dat doen we net. Hij komt het weekend op radio. Hij komt op radio? Ja. Wat is dit nou weer dan? Hey, Jorrit, tof? Ik ken het. En het publiek begint. Maar we nou nog... Wat is dit dan weer? Wat drink je erop? Ja, kom er even bij zitten. Kom er wat dichterbij. Ja, maar ik ben een beetje bang voor je. Hey, ik ken jou van de miljonairsfeer. Ja, kijk, ik zie wel. Wie is dit? Zo gelukkig. Dat is Pieter Ja, dankjewel. Maar Sinterklaas, ja. waar kom jou hier voor?
Nou, ik kan in het Fries. Nou, doe maar. Nou, ik kom hier om aandacht te vragen voor de vaststelling van morgen. Je hoeft net zo huteraars en mensen thuis die jaren gewoon via de boksen. Dan hoef je net helemaal naar je taal. Oh, ik dacht dat ik dat nou al dwang. Nee, dat hoeft niet. Ik mag toch even wachten. Ja, je wil een oproep doen, hè? Ja, dat doe ik toch? Ja, maar dat maakt hij toch in het publiek, dat weet je toch? Maar dat niet publiek. Oh, ik dacht dat ik hier zitten kon. Maar kan ik even op jouw plek zitten? Nee, dat is voor mij. Oh, nou, ik hier toch het idee dat wij mochten een minuut lang zeggen dat de band alle komen matten. Ja. Wij mochten een minuut lang zeggen dat de kinderen allemaal konden komen, maar kunnen komen morgen. Ja, maar niet alleen jij moet aansenderen eventjes bij die dames, maar die hebben witte shirtjes, maar lettertjes erop. Daar moet je even naar steken. Oh, dat is kaart. En neem die gekke Piet ook maar even mee. De gekke Piet? Ja. Frieske Piet. Ja? Nou, dan gaan we dat doen. Dan ja, doe dat maar. Nou, jongens, even een applaus voor Sinterklaas. Die zit toch maar weer in de citrusboom, zitaat. Hey man, tegen dank voor je komst, voor het verhaal. Ik hoop dat jou nog een soort van die koekjes heb verkeerd zullen. Misschien wel een stiers, hè? De Jonas koekjes in de bakkerij stiers, maar dat... Weet dat er wat? Een bakkerij heb ik net. Dan mag het maar niet op praten. Ja, dan maak je het bij de orenbakker. Tegen dank. En succes morgen. Kom goed. Oké. Ja, ja. Ik zal zijn bij de foutjes, want het is tijd dat nog eens even jaren hoe het liegt met de gedichten. Nou, ik ben benieuwd. Het wie wat hectisch en dan komt er in één keer nog zo'n Sinterklaas binnen. Daar wist ik echt niks van. Maar, nou, lekker snoepers. Hé jongens, kom maar op, zoek ze. Oké. Nou ja, summer mij en dan pakken de camera's duivel en dan... Nu meteen? Ja. Oké. In complot met Sinterklaas. Je hebt mensen die op hun 24ste op goed geluk een aardig geldbedrag winnen. Ik veronderstel dat Sinterklaas dit in zijn vroege jaren ook heeft meegemaakt. Waar hij zijn amandelstaven voor een goede prijs vandaan haalt, is geen geheim meer. Wij zitten achter de gedichten. Nou jongens, applaus. Snap je, hè? Nou, is dat aan mij? Ja, mijn gedicht heet Het glas water. Hij vervloeit zich met de woorden die hij verstaat, alsof er een hart klopt. Die wacht gedronken te worden. Tot hem. Nou, het is net een hele lange, maar keer het maar terug. Hey dames, even nog, wat gebeurt er nog verder met je? Wat met je nog wel een clip uit, ja. We gaan een poëzieclip maken en daarop kan gestemd worden vanaf januari. Je bent mijn kost concurrenten dus nou. Ja, zo voelt het niet. Nee, en vriendin. Hey, bedankt, succes maar en we houden het in de gaten. In januari jaren we het, waar het de jonge dichters des vaderlands is. Ik zal naar die Sinterklaas staan, want die moet er zijn wat vertellen. Oh. Dag dames, ja, de Toskers even aan de kant. Dag Piet. Goeie Roelof. We moeten even zien uit het klokje. Oh. Ja, Sinterklaas. Hey, ja. Jou krijg je een minuut om te vertellen waarom die mensen morgen bij jou komen, Matten. Want ik vind toch eigenlijk nog wel een beetje pad dat de Sinterklaas reclame nodig heeft. Maar toen maak je maar aan de gang. Nou, het is eigenlijk net reclame, het is een oproep, Roelof. Ja. Wij willen de band graag oproepen om morgen in Ljouwen te komen. Ja, je hebt alle keer al jaren en dat dokkum vol is. Nou, wij treden morgen op. Sinterklaas doet mij in een theaterproductie. En dat heet In Shock. En die speelt zich morgen aan in City Theater Schaaf in Ljouwen. Nou, er ben nog plakken. We tieren gezellig. En we delen ik nog smoeltjes uit. Neem je een vrolijke smoeltje mee. En dan krijg je van u een smoeltje erbij. Nou, het is in het Nederlands. En ik ga een Piet Meinom, een Frieske Piet. En die gaat het vertalen. Dus het is net moeilijk. Fries en niet Nederlands, beide. Wat kost het? Wat kost het nou? Het is goedkoop. Dat kost toch wel negen. Het kost het bij Sinterklaas nooit net vol. Het is goedkoop. Het is wel duurder als die dokken. Maar ja, ik bedoel, ik ken het elk jaar met de miljoenen struien. Nou, perfect Sinterklaas. Helemaal in de tijd. Nou jongens, wil je hem echt een oproep doen voor de minuut, dan kan dat. Dan mail dan even naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Nou, dan wie dit, Neet, om het naar Wieke Vreed en alliër een hele goeie Sinterklaas. Ja, ja,